Verleden keer stier er in Den Haag, maar nu ziet de trekker van de familie Skoustra in Jesterwierum. Arjen en zijn vrouw hebben besloten om deze keer net naar de politieke haardstad te reizigen. Het is voor ons een hele organisatie om erheen. Met mensen hier komen met spul wat ondernemen. We hebben kwartling in geweest. Ik boek al eerst de cijfersauwatie van het Mesdagfonds. Dus vandaar ben wij thuis blijven. Maar ik sta er wel achter die erheen gekomen ben. Uit een enquête onder 1200 respondenten van 4 regionale omroepen doch blikken dat de stiepe van de boerenprotesten afneemt. Op stritten in Ljouwert binnen menings nog verdeeld. Je krijgt op een gegeven moment natuurlijk wel dat de gewone man denkt van ja, hou eens even, ik heb echt mijn eigen dingen. Waarom moet ik nou weer langer wachten totdat de boeren protesteren? Vooral als je helemaal totaal niets te maken hebt met het boerenbedrijf. En jij zit gewoon in je huis, je koopt je dingetjes, je hebt je dagelijkse leven en je moet hard werken voor je boterham. Als er dan een protest is, of het nou van de boer is, of het is van agenten of van docenten, zeg je de eerste keer oké, ik snap het. De tweede keer wordt dat wat moeilijker en de derde keer sta je weer in de file. En jij moet ook je boterham verdienen en dan krijg je zwaar de pest in. Ik vind wel, zolang het net duidelijk is dat de boeren wel het recht en het recht van protest hebben. Ja, en dan zou je toch op een gegeven moment om de tafel moeten gaan zitten met alle partijen die daarover gaan. De stikstofcrisis is likwijls nog lang niet oplost en dus kunnen de boeren die stem nog een soort herlitten. Arjen is Joert nog restig, maar had de parteren maar de politiek verkeerd uitpakken, springt hij weer op een bres. Dan zullen de acties breder worden. Want alle wat we maken, alle begrip is duidelijk. Maar het moet wel op eerlijke cijfers gebaseerd worden en op een eerlijk verhaal. En waar we nooit bijstaan. Morgen maakt de boeren haar een eigen interpretatie van de stikstofcijfers bekend.